In dit filmpje zal ik je laten zien hoe je je gegevens van je veldwerk kan invoeren op meetnet.be en dan specifiek voor de zomertellingen van de vleermuizen. Een bezoek aan een locatie gebeurt doorgaans naar aanleiding van een taak die aan jou werd toegewezen. En een taak is een opdracht die je in een bepaald tijdsbestek voor die locatie moet uitvoeren binnen een project. En een taak behoort tot een werkpakket. En die taken en werkpakketten die bij een project horen, kan je bekijken onder het project. Het project waar ik ben aan toegekend is Groegewoon Grote Vleermuis. En hier kan je werkpakketten en taken bekijken. Er zijn twee werkpakketten: werkpakket veldwerk van 2022 en 2021. Als je daarop klikt, kan je hier de taken bekijken. Je ziet hier alle taken, dat is voor alle locaties. Ook de locaties die jij niet hebt gereserveerd. Om de taken voor jouw locaties, dus de taken die aan jou zijn toegekend, om die te bekijken, ga je naar mijn taken. En hier zie je al je taken. Ik heb hier maar één project, dus alle taken voor dat project kan je hier zien en het zijn twee taken die in dat project zitten. Uitvliegtelling 1 en uitvliegtelling 2. Als je dan een bezoek wilt ingeven, die je hebt uitgevoerd in het kader van dit project, dan ga je naar de juiste taak. En ik heb hier bijvoorbeeld uitvliegers geteld in de eerste periode, dus dat is uitvliegtelling 1. Dan ga ik naar deze taak. En dan klik ik hier op bezoek bij de juiste taak. Hier kan je al je gegevens ingeven. Datum in en de starttijd. De tijd dat je bent beginnen tellen, bezig was. En dan de eindtijd dat je gestopt bent. Je kan hier ook aangeven of er medetellers waren. Maar je kan hier niks tippen, dus je kan zelf geen medeteller toevoegen. Het zijn enkel medetellers die zich al hebben ingeschreven op, die al geregistreerd zijn op meetnet.be. Dus je kan gewoon wel iemand aanklikken, maar zelf niemand bijschrijven. Als het veldwerk vlot en probleemloos verlopen is, dan laat je dit bolletje aangevinkt. Anders klik je op nee. Kan je hier aanduiden waarom dat er problemen waren, bijvoorbeeld de weersomstandigheden waren ongunstig. En dan moet je hier in het notitievak uitleggen waarom dat er problemen waren of uitleggen wat het probleem was. Als je naast de doelsoort ook alle andere soorten hebt geteld, begeleidende soorten van niet-meetnet, klik je niet aan. En een begeleidende soort is eigenlijk, ja, de doelsoort hier is gewoon een grootorgelvleermuis, hè? Dat is het project. Een begeleidende soort is een soort die je ook in dit project hebt gezien. Bijvoorbeeld een aantal dwergvleermuizen die je ook hebt zien vliegen op dat moment. Als je die ook hebt geteld en ingegeven, klik je dit aan. En dit is het notitievak. En zoals daar juist gezegd, kan je hier bijvoorbeeld ingeven of er problemen waren op je locatie. Bijvoorbeeld dat de locatie is vernield op een of andere manier. Je geeft dat hier in en dan kunnen we dat ook doorgeven aan de bevoegde instanties die dan ter plaatse gaan kijken of het probleem kan verholpen worden. Hier kan je indien mogelijk ingeven wat het uur is van de eerste uitvlieger en de laatste uitvlieger. Hier zie je nog eens je locatie. En dan kan je hier onderaan het aantal vleermuizen ingeven dat je hebt geteld. Gewoon een grote vleermuis is het doelsoort, daarom staat die ook in het rood. Dan geef je hier het aantal in, bijvoorbeeld ik heb er 10 geteld. Als je dan nog andere begeleidende soorten dan hebt geteld, kan je die hier uit het lijstje halen. Bijvoorbeeld dwergvleermuizen. En ik heb er daar 5 van gezien. Je kan die soort achteraf uiteraard ook nog verwijderen. Bij deze kan dan iemand als de doelsoort. Als je hier niks ingeeft, wordt het automatisch 0 en dat is dan een nulwaarneming. Je slaat dan je telling op.
En hier zie je nog eens de details van jouw telling. Een bezoek kan je ook ingeven door naar de locatie zelf te gaan, bijvoorbeeld via mijn locaties. En dan hier bij de locatie op plus bezoek te klikken. Dan kom je op hetzelfde invoerveld terecht. En zo kan je eigenlijk een bezoek ingeven dat niet aan een taak is gekoppeld. Dus bijvoorbeeld een bezoek dat niet in de periode valt waarin dat de tellingen normaal gezien gebeuren. Dus je hebt bijvoorbeeld een extra bezoek gedaan of je was te laat met je telling, kan je hier op deze manier ingeven. Je kan dus ook meer bezoeken doen en invoeren dan moet volgens de taak die aan jou is toegekend.